begin waarschijnlijk op het wat, maar goed. TV-makker en Omroep Friesland-collega Johan van der Zee is juster in de oudens van 76 hier verstoon. Van der Zee wie vooral bekend van het programma Van Gewest tot Gewest, dat er 24 hier van werken. Tussen 1968 en 2002 maken Van der Zee maar liefst 100 televisiereportages over Friese onderwerpen. Liekers deze over muziekkorps het Heide Blomke op Harkema. Van der Zee het de geschiedenis van Friesland in de tweede helft van de vorige eeuw in beeld verslaan. Hij deed dat op een heel eigen en belutsen wijze, maar je omtinken voor de Friese taal en cultuur, maar ook voor politiek en sport. Sinds 2012 hebben de reportages van der Zee bij Omroep Friesland te zien in het programma Gewest Friesland. In de maar de familie gaat de uitsturing van Gewest Friesland jong gewoon terug. Dit programma is alle oren te zien, na het waarbericht.